LVK.nl. De spanning is te snieën onder alle LVK-deelnemers en iedereen die meegestumpt heeft voor de koelkraker. Want we leggen de top 11 even ter ruste en we duiken de spanning in. Wie gaat nou bellen? Want de uitslag is bekend, dames en heren. Met één van de artiesten. Het zien er dus meer. De winnaar is van de koelkraker 2014 en dus mag zingen komende zaterdag. In de Zoepkoel in Venlo. Bij de boete boetezitting. Tenminste, hè, als je de telefoon aanneemt. Hoi, met Bert. Met weer Bert? Bert van Dier. Oet? Oet Halen. En van de vastelovensgroep? Van de vastelovensgroep, ja. Welke vastelovensgroep? Van Hoendervel. Hoendervel heeft gewonnen, dames en heren. Hoendervel uit Midden-Limburg, als ik het wel heb. Ja, dat is belangrijk. Hoendervel nu op de zoek met de... Bert, best er nog. Bert. Ja, ik ben er nog. Bert, in mijn koelkraker. Gij zit koelkraker van het jaar 2014. Ja. Koelkraker, vet man. Bert, maak ik geen woede op dat ze er lang wist? Of dat ze er eigenlijk al op geteld had? Nee, je maakt er niks op. Altijd is het alleen maar vreugde is het. En anders niks man. Tof, kijk tof hebben we er zo. Super. Zing even mee, hè. Zing even mee. Kumper. Dit is de allerlaatste, de allerziekste, de allerzaadste, de allerdiekste, de allergaafste, de joeksigste boempaas, het is er vastgelopen, het is de allergaafste. Kent zich Millie Vanilli? Wat bleef? Kent zich Millie? Ja, lomma. Geen stot eigenlijk, ja, zaterdag in de... Maar ja, dat werd ze eigenlijk al. En de hebst er alles gestolen. Want vorig jaar, of wanneer was je nog een keer koelkraker geweest, toch? Ja, fantastisch. Vorig jaar, afgelopen jaar zijn we ook koelkraker geworden. Maar je eigenlijk niet erop geteld dat we dit jaar weer zo staan. Dus we hebben namelijk niks aan ronselen gedaan, Frans, dit jaar. Je hebt gewoon zelf 100.000 keer gestumpt. Of kijk, dat gaat niet? Ja, nee, dat ging niet. Nou, hij heeft het wel geprobeerd, maar op een gegeven moment liep ze vast en dan ging het niet meer. Nou, we hebben wel nemens geronseld, dus dat betekent toch dat we sommige mensen in Limburg gewoon eens leuk vinden. En dat vinden we het chicste om te merken. Die vinden ook niet leuk, die vinden ook liedje leuk, dat is het. En, ik denk dat het dat is. Bert, hij is er alles gestolen, dus de kids nou eerlijk zien. Wat is nu het toppunt van de Vasseloven als artiesten stoon? Is dat in die Zoepkoel? Of is dat op het LVK? Wat dit jaar trouwens ook in Noord-Limburg was, dus veel mag je niet doen. Ja, en natuurlijk, de chicste plek is het alternatieve LVK. Maar daar kwamen we niet voor een aanmerking. Daar kwamen we helaas niet voor een aanmerking. Want het liedje was te goed of eigenlijk, zeg maar. Ja. Maar ik weet het niet. Het hangt een beetje van het weer af, denk ik, wat de chicste is. Nou, dat is wisselvallig zaterdag. Dus het wordt een wisselvallig hoogtepunt voor ons. Maar ik vind het tof dat je er staat en we gewoon allemaal meezingen. Met het zenuwachtige liedje wat wel heel leuk is. De alleravond. Nog één klein stukje meezingen. Zing even mee, Super. Oh, dat ben ik zelf. Want ieder jaar komt Vasselov in trek. Heerlijk, die vertroging ook. Kijk hier. Ja, dat is de prachtig. Ja, kom maar. Dat is het vertroging en dan kan het kom maar. Maar wacht, dit is weer een ander liedje. Dit is de nummer 320 uit de top 1111. Bij jou goed de buurt doet Kellepe Ola. Jingle met lekker plat. Bert, goeie Vasseloven. Dankjewel, super. Tof.